Hey, leuk dat we weer kijken naar de stem van Songfestival.be. Vandaag bespreken wij de inzending uit Servië. Nevena Bozovic zingt Kruna, oftewel kroon. En wij drie gaan deze inzending beoordelen. En dat zijn vandaag Jasper, Griet en ikzelf, Jonathan. Ja. Kruna. Schreeuwerie. Ik hou niet zo van die roepballades. En... Roepballades. Ja, ik weet niet hoe ik dat moet noemen. Ja, ik snap het wel. Het is zo één geperst. Het is gewoon gezongen en geperst, ziet er mooi uit, maar... Ik vind een vrouw moet persen als ze moet bevallen, niet als ze moet zingen. Hè. Als ze echt moeite doet, niet? Moeite doen. Ik weet het niet. Ik vind wel, sorry, ze kan heel mooi zingen, vind ik. Ja, ik vind dat ze heel mooi zingen. Arie kon ook schoon zingen. Ja. Arie, ja, dat was ook goed gezongen. Zanger van IJsland van vorig jaar. Ja, we zijn belegen grootmoederballade. Voilà. Maar ja, dit is geen belegen grootmoederballade, sorry. Mm. Nee, we moeten er andere negatieve woorden voor bedenken, het is waar. Ik heb eigenlijk een baseline ervoor. Het leven is een strijd, ook in Servië. Want als je die hoort zingen, dan is dat precies toch ook weer dat de wereld op haar kop ligt en het kind heeft het moeilijk, hè, die gelaatsuitdrukkingen ook. Ik weet niet, Kruna, oké, kroon, maar wat als ze ertussen zingt, I don't know. Ik wil het afzetten als ik naar aan het luisteren ben. Ik wil het afzetten, ik wil het muten, ik wil het stoppen, ik wil het uit mijn leven. Het moet weg. Volgens mij hoort je het niet zo graag. Nee, en ik denk ook, wij moeten gaan oppassen met de site. Want wij bereiken de Barbara Dex Award uit. En Jonathan, je weet, die heeft deelgenomen in... 2013. Met de groep? Mooie Drie. En wat is er toen gebeurd? Mooie Drie heeft toen de Barbara Dex Award gewonnen. Ja, dus ik ga die daar zo eens mee confronteren. Verwacht er niet minder van jou, Jasper. Misschien is ze dan zo boos als ze toch nog naar huis gaat voordat ze moet zingen. Dat zijn we daar toch al van bespaard gebleven. Voor Polen moeten we een oplossing vinden. Die is maar, wel kandidaat voor de award dit jaar, denk ik. Polen. Ik moet nu wel zeggen, ik vind dit eigenlijk een heel mooi liedje. Wow, leuk, joh. Ik ben maar daar... Maar juist... Sorry. Niet aan het draaien met de wind, hè? Ja. Ik hoor het graag. Maar je net zei er van, ja, het is... Het is wat? Ja, wat heeft je net gezegd? Wat heb ik net gezegd? Waarom draai je met de wind? Waarom draai ik met de wind? Ja, ik heb dat niks gezegd. Door de wind, door de regen. Nee, je draait door alles heen. Ik vind het echt een heel mooi lied. Het is niks... Maar een heel mooi lied. Maar laat mij nu ook eens uitspreken, maar Jasper, zeg. Het is niks vernieuwends. Het is niks nieuws aan de horizon. Absoluut niet. We hebben dit ook al vaak gehoord. Maar ik vind het effectief. Ik vind dat ze goed zingt. Ik vind dat ze goed met de camera speelt. Het ziet er mooi uit. Voor mij... werkt het. Of het echt gaat werken op het Songfestival, dat durf ik ook oprecht te betwijfelen. Ja. Maar dat is toch wel iets. Voilà. Maar ik hoor dit echt graag. En ik denk ook wel dat zeker de jury's hier veel punten aan kunnen geven. Jawel, want die zingt echt goed. Ik geloof dat ze even naar de finale kan gaan. Maar dat is de zoveelste schreeuwelijke vrouw dat er op het podium komt. Ja, maar die hebben dit jaar niet zoveel. Ah, dat begrijp ik dan niet. Waarom gaat je dat niet? Want ik ben nu benieuwd naar de punten straks. Maar ik denk dat je moet kiezen tussen al die liedjes. Dan pak je toch best de ballade van Moldavië of van Noord-Macedonië. Nee, dit effectiever, persoonlijk. Maar dat, is... dat is gewoon, hè, omdat je nog naar het Junior Songfestival gekeken hebt. En dat je nog altijd niet goed van zit dat hij niet gewonnen dat heeft. Dat werd de derde in 2007 met Pichimin, 121 punten. Super mooi lied trouwens. Get a life! Dus ja, daar. We zitten alle drie hier, we hebben alle drie geen leven. Laten we eerlijk zijn, hè, mannetjes. Dus. Finale voor Servië. No way. Nee. Ik zeg ja. Punten voor Servië. No way. Ik geef een 7. Oh, dat is veel te hoog. Ik heb een 3. Een 3. Oeh. En een 2. Oeh, amai, oké, best weinig. 12 ja. op 30 in totaal. Je ziet het, onze meningen die lopen heel fel uiteen. We zijn heel benieuwd naar die van jou. Geef ons jouw punten op 10 in de reactie hieronder. En geef zeker de juiste punten. En 3 is stem, meer dan ik. Stem mee. Bedankt voor het kijken. En tot morgen, hè. Dag, hè. Dag.